Hi en welkom terug bij een nieuwe unboxing. Het is even geleden, volgens mij is het de eerste unboxing van 2018, maar dat maakt niet uit, want we hebben een leuk pakketje. Jij ziet het al staan in de titel. Ik weet ongeveer wat het is, maar ik heb dit nog voor me. Dus we moeten eerst even dit helemaal uit gaan pakken en dan zullen we zien wat het ongeveer is en wat er allemaal uitkomt. Ik hoop dat je meekijkt en dat je benieuwd bent, want we gaan ervoor. Hoe dan ook, het is weer even geleden geweest dat we iets moois hebben ontvangen van Razer. En nu is het leuke, je ziet al wat het is. Als het goed is staat dat ook in de titel, als ik zo slim ben geweest. Maar we halen eerst dit eruit. En mocht je dit nou opzoeken en denken, ken ik dat? Kan ik dat betalen? Dit is een ding wat volgens mij niet in de winkel ligt. Er zitten wel producten in die in de winkel liggen, die je gewoon als normale sterveling kan kopen. Maar dit pakket is speciaal gemaakt voor influencers en streamers en pers zoals wij zijn. Want we zijn alle drie van hetzelfde. Maar goed, wat erin zit is dus de Razer Broadcast Studio. En ik, ja, misschien dat ze het ooit nog een keer voor, echt voor sale gooien. Maar voor nu is het een exclusief dingetje. Het is streamer certified. Het is natuurlijk nieuwe dingen, want Razer heeft een aantal nieuwe streamer dingen aangekondigd. En je ziet dat van heel veel fabrikanten dat ze dat tegenwoordig doen. Weet je, tegenwoordig maakt iedereen een microfoon, iedereen maakt een webcam, iedereen maakt, weet ik veel, een capture card. Zo ook Razer. Die hebben namelijk laatst een aantal nieuwe dingen aangekondigd, zoals de Razer Kio webcam met een lichtring, die ons heel interessant leek en die we uiteraard ook zullen gaan reviewen, maar ook een nieuwe microfoon. En ook die zou hierin moeten zitten, voor zover ik het begrepen heb. Hoe dan ook, mooi koffertje. Ik vind het wel sexy gedaan dat ze dit zo doen. Ik kan even kijken, dan hebben we hier van die mooie klakkertjes. Dat is wel een hele makkelijke unboxing, gewoon een koffer. Meestal zijn het allemaal moeilijk doen en zo, met een tape en dit soort dingen. Maar nu gaan we gewoon hiervoor. En dan, voilà. Het is een klein beetje losgekomen. Maar dat maakt niet uit. Want wat we dus krijgen is sowieso een sleutel. Met een super vette sleutelhanger van Razer zelf. Om de koffer volgens mij gewoon dicht te kunnen maken. We hebben wat boekjes, wat literatuur die helaas een soort van los is komen te liggen. Maar dat maakt verder niet uit. Want wat er dus ook in zit, is bijvoorbeeld de Razer Siren X microfoon. En hij is kleiner dan ik dacht. Je krijgt hem dus zo in zijn losse vorm. En daarbij kunnen dan natuurlijk allerlei dingen, zoals een statief die zwaar is en ik moeite heb met eruit halen. Zodoende, daar heb je dan ook het statief. En daar zit dan ook een soort van, oh god, een soort van tussenstukje bij als poot. En die draaien we er dan zo op. Dit zijn volgens mij wel standaard ringvormen, dus zou je hem eventueel ook mee vast kunnen maken aan iets als een tripod. En wat je hier dus nou ook al ziet, is dat hij nou al verstelbaar is als een soort van joystick. Dan draaien we deze er zo op. Ik moet zeggen, hij is ook ultiem licht. En het gaat hier natuurlijk ook om een USB-microfoon. Dus mocht je zelf zo'n streamer zijn die houdt van een analoge unit, dan is dit helaas niet je ding. Maar je krijgt dus wel gewoon een USB-microfoon. Je kunt ook meeluisteren direct en dergelijke. En er zitten dus ook een verschillende volumemeter op. Maar ik moet zeggen, hij is lekker klein. Dit is leuk voor op reis. Voor de streamer die op reis is, dan heb je meteen een koffer erbij. Dat is ook wel handig. Maar goed, dat is dus een microfoon, de Razer Siren X. Gaan we binnenkort behandelen met een review en een Gamers and Gear. Wat denk ik de meeste mensen toch het interessantst vinden, is de Razer Kio, die hier in gefreesd zit. Mijn god, het past allemaal maar net precies. En dan hoop ik dat ik het in zijn totaliteit los kan halen, want ja, daar gaan we. En de kabel zit er dus ook meteen bij. Hoppatee, komt hij er zo uit en dan zie je dat dit niet stabiel staat. Nee, hij duwt zichzelf een beetje omhoog. Zodoende. Kijk, er zit natuurlijk ook gewoon een pin in, zodat je hem op een statief kan mikken. Maar zo kun je hem natuurlijk gewoon om je scherm heen klemmen of ergens opzetten. En ook een handig draagkoffertje daarvoor, wat hier zo erbij zit. Wat we verder hier nog eruit halen, zijn natuurlijk de kabels voor de Razer Siren X. Maar deze koffer is nu leeg. Dus laten we dan nog even snel kijken naar wat de rest allemaal inhoudt. De koffer gaat naar beneden. Kunnen we misschien nog gebruiken als we ooit onze stream van hot naar her slepen. Volg ons op Twitch trouwens. Zodoende heb je hier dus ook nog een mooie mini koffer die je kan gebruiken. Een soort van draagtasje om de Razer Kio ook daadwerkelijk goed te kunnen vervoeren. En het leuke aan deze webcam is natuurlijk niet alleen dat die 720p 60 heeft, ook 1080p 30, maar dat er dus ook een lichtring omheen zit die je met verschillende traploze standen in kan stellen om je gezicht aan te lichten. Want wat is nou het moeilijkste als je gaat streamen? Je koopt een dure webcam, je koopt een dure capture card, een dure pc. Wat mis je? Een fatsoenlijke lamp op je mix, zodat mensen ook daadwerkelijk je gezicht kunnen zien. Nou ja, de Razer Kio gaat het schijnbaar doen. Of het daarin slaagt, dat zie je natuurlijk in de review en in Gamers and Gear. En hetzelfde geldt natuurlijk voor de draagbare Razer Siren X. Dat was het voor de Razer Broadcast Studio en de twee producten die erin zitten. Ik hoop dat je genoten hebt van de unboxing en hou vooral Gamerset in de gaten als je meer wil weten over deze producten. Dat was het, ik was Tom van Gamerset. Die outro ging zo goed! En nu vernachel ik hem. Tot ziens. Laat me weten wat je ervan vindt. Doei. Zo vloeiend en om dit.